De spanning neemt daar bij deelnemer Emiel Halma. De supper maakt hem klaar voor 200 kilometer door Friesland. Ik ben er helemaal klaar voor. Ja, ik heb de afgelopen periode hard getraind. Juist met name, dit is toch wel het hoogtepunt zeg maar, van het seizoen. Een mooie tocht, dus ja, hard voor getraind, dus ik ben er klaar voor. Het moet nu komen, zeg maar. En dan de planken het wetter in bij de Prinsentuin. De 200 deelnemers de spieren nog even opwarmen. Halma had er zin in en beziekt als eerste de slag te pakken te krijgen. Maar hij moet nog even wachten op de start. Get ready, get your gear. Move towards the starting zone. Solo competition, solo tour. People start first. 9 minutes right now before the race. Get ready, thank you. De sport, stingende pedalen op een surfplank, wordt heel iets populairder. Het is oerwijd uit Amerika wij. 3, 2, 1. Het suppen is zwier, want alle spieren worden broekt. De deelnemers worden dan goed in de gaten houden. Halverwege de dag hebben mensen 15 minuten rust. In die rust kunnen ze weer voeden, drinkwaterzakken bijvullen, etc. Het is ook verplicht om even een momentje om het veilig te houden, ook qua fysiek en mentale toestand. Alle dagen zijn 6 uur op de planken. Er moet goed eten worden. En dronken, want de temperaturen gaan omheen de komende dagen. Het wordt een kleine hittegolf. Ja, ik kom uit Hawaii, dus ik zou zeggen, het kan mij niet gek genoeg. Voor eerst zit de stemming er nog goed in. So how are you going? We're doing well. Surviving. Maar ja, hier bij Weidum had ze er nog maar een paar kilometer op zitten.